Dutch. Artsuka! Hey, ik ben Jeremy. Doe mee en Artsuka. Ik maak vandaag een aquazuka kattenschaal waterval. Eens zien wat er in mijn rommeltrommel zit. Wat lege waterflessen. een ontstopper. En... een aluminium bord. We beginnen zo. We pakken 2 waterflessen. Ik hou van werken met waterflessen. Dat is logisch, toch? Kijk eens naar mijn kandelaar. Ze moeten leeg zijn. En het allerliefste ook nog dun, want we moeten erin snijden. Pak een marker en teken er een rechthoek op. Kijk zo. Die ziet er goed uit. Pak een potlood. Prik erin en snij de rechthoek uit. Ik heb een heel klein gaatje daar. En ik duw mijn potlood erin om hem groter te maken, zodat mijn schaartje erin past. En knip je in plastic. Zorg dan dat je het heel voorzichtig doet, want plastic is heel anders dan papier als je erin knipt. We moeten dit doen met 3 of 4 lege waterflessen. Als je klaar bent met knippen, pak je de ontstopper. In mijn Artsuka-kast heb ik wat klemmetjes. En wat je dan gaat doen, is de fles in een hoek hangen richting het kattenschaaltje. En als je weet waar je de fles wil hebben, kies je de plek waar de klem die de fles vasthoudt moet komen. Dat lijkt me wel een goede plek. En nu maken we de klem vast aan de fles, zodat die omlaag richt naar het schaaltje. Ik doe hem hier en ik draai deze naar binnen. Kijk eens aan. En voor dit stukje van mijn klem hier pak ik wat ductape en plak hem aan 1 kant vast. Ik plak hem heel strak tegen de steel van de ontstopper. Perfect. Als je klaar bent en de plek van de fles bevalt je niet, moet je dit zien. In plaats van de tape eraf te halen, kun je de klem zo gebruiken en de fles bewegen. Wat vind je daarvan? Je wilt dat je fles naar beneden helt, zodat het water eruit stroomt in het schaaltje. De volgende fles doen we erboven aan de andere kant en richt omlaag. Richting de eerste fles. Mijn klem hangt waar ik hem wil. En we gaan de klem weer aan de steel vastplakken. Als ik hier water in schud, druppelt het omlaag in die fles. Doe dit net zo vaak als je ontstopperstil toelaat. Je moet hem testen om het goed te krijgen. Deze heb ik al afgemaakt. Ik heb 4 flessen gebruikt en ben wat lager begonnen, zodat er 4 flessen op passen. We testen hem uit, maar eerst pak ik toch het taartbord. Voor de zekerheid. Oké, klaar? Ik gebruik wat van dit water met een beetje blauwe kleurstof erin, zodat iedereen het ziet. Daar gaan we. Het valt er een beetje uit. Dat geeft niet. Wat ik nu ga doen, is de fles een beetje verschuiven, zodat hij dat niet meer kan doen. We doen het nog eens. Veel beter. Kijk hem nou gaan. Het werkt. Dit is nou een aquazuka kattenschaal waterval. Je kunt ze zelfs nog versieren. Zie je? Hij is beneden hetzelfde, maar kijk de bovenkant.
Ik heb hier een taartport geplaatst en een gat gemaakt in de bodem waar het water doorkomt. Ik heb nog wat meer waterflessen uitgeknipt als versiering. En ik heb wat staaldraad gebruikt om het allemaal op zijn plek te houden. Nu doe ik deze. Oh, cool. Kijk hem nou gaan. Met oude plastic flessen maak je prachtige kunst. En deze waterval is leuk om te maken. Ik gebruik een ontstopper als voetstuk. Knip een stuk van elke waterfles uit. Stel ze dan zo op dat de hals van de ene gericht staat op de opening van de andere. Dan gebruik je klemmetjes om de flessen aan de ontstopper te hangen. Zo kun je ze makkelijk verplaatsen als dat moet. Je moet er misschien een beetje mee draaien om ze precies goed te krijgen. Als ze vastzitten, doe je er water in en kijk je of hij lekt. Vergeet niet er een bordje onder te zetten voor je er water in doet. Als hij een beetje lekt, kun je ze verplaatsen en het nog eens proberen. En als je wilt, kun je je waterval ook versieren. Ik heb meerdere flessen gerecycled. En met een aluminium bordje en wat staaldraad heb ik ze versierd. Ik wil graag zien wat jij van gerecyclede flessen maakt. Stuur me een foto op de Artsuka website. Artsuka.com. Artsuka! Kunst? Artsuka! Silhouet! Waar doet dat je aan denken? Een bijtje. Ik vind dat die rugzakrits echt klinkt als een bij. We maken er een. Nou, ergens hierin heb ik nog een oud krulspeldje. Kijk eens aan. Mijn moeder heeft dit gebruikt om haar haar te krullen. Nou, dit is een geweldig ding voor een bij. Eerst haal ik de krulspeld uit elkaar. Dat is makkelijk. Ik haal gewoon deze stukken eruit. Dit zachte stuk van de krulspeld wordt zo het lichaam van mijn bij. Het eerste dat ik ga doen, is hier een stukje van afknippen. Dus pak ik mijn schaartje en knip er een klein stuk af. Zo ongeveer. En gebruik dit grote stuk voor mijn bij. Om een bij te maken, gebruik ik een klein stukje pijprager. En ik gebruik een gele pijprager, zodat de bij mooi geel en zwart wordt. We beginnen met het kopje van de bij. Ik knijp hier en dan wikkel ik de pijprager er zo omheen. Dat wordt het kopje van mijn bij. Nu pak ik weer de pijprager en wikkel hem om het lichaam. Eén keer zo. En als hij om het lichaam zit, doe ik de vleugels erbij. Nou, let eens op. Ik heb twee bijenvleugels gemaakt van knutselschuim. En een klein gaatje geprikt helemaal onderaan. Dan prik je gewoon de pijprager door het gaatje in de vleugel. Zo, hij heeft zijn linkervleugel, nu de rechter nog. Er doorheen duwen en omlaag leiden. Die zit op hun plek. Dus ik ga verder en wikkel de gele pijprager eromheen. Ik rol hem helemaal op tot aan de achterkant. Dit is nog een leuk extraatje. We maken een angel. En voor de angel heb ik wat grijze pijprager uitgeknipt, want dat ziet eruit als een angel. Ik prik hem er zo in. En nu heeft mijn bijtje ook een angel. Nu de vorm goed is en ik een angel en vleugeltjes heb, maak ik zijn kopje nog een beetje realistischer. Ik pak een stuk pijprager en wikkel hem om zijn kop. Die pijprager is handig, want je kunt hem gewoon met je vingers wat buigen en ronddraaien en er elke vorm mee maken die je wilt. Hij heeft nog maar één streep,
Dus we geven hem er nog eentje. En deze wikkel ik er hier omheen. Eens kijken of je werkt. Hij heeft geen ogen. Hij ziet niet eens waar hij vliegt. Dus maken we een paar ogen. En de ogen zijn heel makkelijk. Je kunt oogjes maken van piepschuim. En dan maak je met een zwarte stift een puntje in het midden. Nou, ze zien er al uit als ogen. Dus wat ik nu nog moet doen, is ze met wat witte lijm opplakken. Dus ik pak mijn lijm. En een heel klein beetje is genoeg. Dat is één oog. Hij kan er al mee kijken, maar laten we lief zijn en hem er twee geven. Kijk eens aan. Nu is mijn bijtje compleet. Dat moet je zien. Hij is klaar om aan mijn rits vastgemaakt te worden. Nou, ik geef je een kleine tip. Hier is wat ongebruikte pijpenrager. En dat gebruik ik om hem aan mijn rits vast te maken. En wat ik moet doen, is mijn bij op zijn rug draaien. En hem onder een van zijn strepen schuiven. Nu ik deze kleine lus heb, bind ik hem daarmee vast aan mijn rugzakrits. Draai hem goed om en zorg dat de bij vast blijft zitten. Nu lijkt het, als ik mijn rugzak openmaak, net alsof een bijtje zoemt. Wil je ook een bijtje aan je rugzak? Het is leuk om te maken. Een oude krulspeld kun je gebruiken als bijenlichaam. Wikkel wat gele pijpenragers om het lichaam om hem streepjes te geven. Met knutselschuim maak je mooie vleugels. Prik gaatjes in het knutselschuim en duw de pijprager er doorheen. Met nog een stuk pijprager maak je een angel. Je kunt het kopje groter maken met nog meer gele pijprager. Knip wat piepschuim in twee rondjes voor de ogen. Doe nog wat pijprager door de streepjes heen en je kunt hem aan je rits hangen. Voor meer ideeën om leuke dingen te maken en te doen, ga naar artsuka.com. Papieren zak! Het is een papieren zakfilmpje! Lokaal. Dat is een goeie. Eens zien, wat art zoek ik vandaag? Een kneedgum. Potloden. Een gummetje. Ik heb een idee. Thank you.
Het is een egel met zijn lunch. Het is maar net hoe je er naar kijkt. Kunst? Artzoeka! Ik teken een gezicht. En ik geef je wat coole tips om het er zo realistisch mogelijk uit te laten zien. Begin met een ovale vorm. Nu zet je een lijn precies in het midden van het gezicht. Zoals dit. We gummen de lijn later uit, maar nu kan hij ons goed helpen. Teken nog een lijn, ongeveer halverwege, maar geef deze wel een bocht, want ons gezicht is niet helemaal plat. Op die lijn daar komen de ogen te staan. Precies in het midden van je hoofd. Dus teken ik één oog daar en één oog daar. Oké, het onderste van het gezicht, dat delen we in drie gelijke delen. Eén lijn hier en één lijn hier. Deze lijn is waar de neus zo komt. Ik teken een deel van de neus. En deze lijn is waar de mond komt. En hier onderaan het ovaal, daar zit de kin. Nu doen we de oren. En kijk eens goed naar mijn oren. Ze staan precies gelijk met mijn neus. Dus we doen de oren ongeveer gelijk met de neus. Nu ik klaar ben met het gezicht, begin ik aan de details. Dus ik begin met het haar. Het haar begint niet helemaal bovenop het hoofd. De pony begint meestal ongeveer hier, lager in het gezicht. Fijn, dik wapperhaar. En nu een paar wenkbrauwen. Precies boven de ogen. De hoeken van de mond staan gewoonlijk precies onder het midden van de ogen. Zo, alle details staan op hun plaats. En als ik nu alle hulplijnen uitgun... dan krijg je een gezicht. Als die lijnen weg zijn, kun je beginnen aan nog meer details. Ik maak de ogen af door pupillen te tekenen. Ik teken nog wat details bij de ogen. En nog wat details bij de oren. En bij de neus. Iedereen heeft een ander gezicht. Kijk eens naar jouw gezicht in de spiegel en kijk of deze tips ook voor jou werken. En als je de regels weet, dan kun je ze vergeten. Er staan nog veel meer goede tekentips op artzoeka.com. Dan is het nu tijd voor een Artzoeka veiligheidsboodschap. Onthoud goed, sneeuwbollen zijn leuk om te maken, maar misschien zijn ze toch leuker vanaf de buitenkant. Voor mijn Artzoeka Recycle-uitdaging heb ik mezelf uitgedaagd om iets te maken van een plastic zeepschaaltje en een cocktailparapluutje. Je ziet ze in het filmpje, samen met papieren zak. Kom mee, ik heb iets moois gemaakt. En ik heb ook nog iets anders in mijn film gestopt. Een spons. Kijk eens of je een spons kunt vinden. Nou, ga zitten en geniet van Cinema Artzoeka. Daar is het plastic zeepschaaltje.
En daar is het cocktailparapluutje. Kun je raden wat het gaat worden? Ja, het is een ijskookraam. Nu stop ik hem in het filmpje. Was het een leuk filmpje? Ik heb een ijskookraam gemaakt van een plastic zeepschaaltje en een cocktailparapluutje. Hey, heb je de spons gezien? Kijk nog eens goed waar die verstopt was. Ik daag jou uit om iets te maken van een plastic zeepschaaltje en een cocktailparapluutje. Wees creatief, je mag alles doen. En als je dat doet, maak een foto en e-mail hem naar me op de Artsuka website. Artsuka.com. Wat Artsuka jij vandaag?